Floris die heeft net gesprongen. En als een echte stuntskier loopt hij omhoog om vervolgens het schanzorgje te nemen. En Mickey gaat daar ook met mama. Nou, daar komt Floris aan. Ja, hij komt eraan. Hij moet even een vaart hebben. Ja, moet je even aan de kant, want hij is wel wat. Hoi! En remmen! Oh! Hey, doe je die ook nog eventjes? Je kan hier gelijk bij de entree kan je plassen. Als je wel uitgaat. Nee, hoef je er niet uit. En een gangetje. Ah, we komen niet boven. Nou, dat was een leuk filmpje.